Eindelijk, de bevrijding. Maar wat er gebeurde in de oorlogsjaren in de Keertsverhaal is een onbeskreund blad. Ik hoe het stak hier nadat er net meer keerst worden mocht om jildprijzen in 43 en in 44. 4 oud-keersters vertellen hoe ze die titel leven, als band of als volwassenen die het verplicht waard te werken voor de Duitsers. Hoe oud win je in de oorlog? Ja, ik ben beide van zo'n 20. Ja. Dus. Ik ben in 42, 14 jaar, heb ik nog krijg leren op Vreulen dus. Dus je bent 13, 14, 15, 16 hier. Ja. Maar wij houden toch wel jongenskeertsen en ledenkeertsen. Wie keertsen mee en we keertsen? En 1000 mensen. Nou, dat weer een moeilijk. Misschien een beetje onafvolg. Ja, maar er ben genoeg publiek bij. Roesme, Van Langen en Hesselingen. Ja, dat bedrijf heb ik goed kennen. Kees Roesme, hij ook wel kennen. Het keertsen in Friesland ging in de eerste oorlogsjaren gewoon terug, zeggen wij in deel 1. De PC van 1942 begelijks met bootjes verboden voor Joden bij de ingang en met de Duitse ortscommandant in de PC-tenten op het plak van voorzitter Bielsma. Bielsma wie op 4 mei 1942 oppakt omdat hij net met de nazi's mooiwerkje voer. Maar 42 wie ik de PC van 3 keertsers die in oranje shirts het veld opkwamen. Zij bekende kleurtjes in de nazi's, maar wie zelfs ook een strategische masterzet om het publiek achter haar te krijgen. Dat slaggen, zij wonen de PC. Vanuit 43 waren het keertsen stil, dat wil zeggen het officiële keertsen. Maar keertsen zitten meestal in het, die leefde keer net verbieden. De keertsvereniging Jan Bostrang had in dat eerste jaar dat er net bekeerd was, 16 ledenwedstrijden houden. Dus er waren volop keerst in Friesland, alleen nog op een hoog niveau, op ledenniveau. Jildprijzen winnen verbeen. Ik denk dat deze uit 1944 is van een ledenwedstrijd uit Skingen Slappeterp. Dit wie dan de prijs. Het is eigenlijk een hele simpele medaille, daar staat ik net een inscriptie op. Het materiaal is eigenlijk heel bijzonder, het is zink. Dat je het goedkoopste materiaal. En dit wie dan de prijs dit uiteraard wel uitloopt voor mocht. Uit Squalewaaien. Net Zoekelaan, hè? Altijd? Dus kwallen wij erin? Dat waren we wel. Ja. Mooi waar weer. En dan hebben we geen perken. En dan laten we die maar. Met sokken en kleren. Een sklomp en daar een stukje jas. En zo hebben we een perk maken. Ja. In de schip van Palmen, die rond niet lang. Ja. De schip stond een beetje aan de kant, Helly. Ja, de keutels eruit. Schermaatje. En de skippen die gingen uit Sint-Paul gewoon in de hoeken. Ja. En in de oorlog, toen wie er net volle te krijgen, maar wij houden toch wel jongenskeertsen en ledenkeertsen, die dan mooi van woeden, zeg maar zeggen. En dan leerden we wel fruitverkeertje en zo'n soort dingen. De mensen die zeggen dan uit, die snijden, dan is er een keertsen. Dan moeten we beginnen. Het waren hij banken. Ja. En die winnen vol. En daar zien de meesten naar achter. Dus Ja. op een bleek. Ja. Als de jongens ontkeerd winnen wij ook op een bleek als vriendin. En daar ben ik wel perkens uit ontstaan. Geen uitverkering. En Maar hier al een oogje op me. wij hier een hele, maar de ouders zien wij ook heel leuk contact. Dan ga ik bij boerenjongens en mooi list en dan hel ik wat centen op en dan leert me een pad vinden erin. Of lepel en vark. Ik heb wel 3 lepels en vark en mooie inscripties soms erin. En zo leert me dat verkeerd. Maar we zijn altijd ontkeerd geweest. Doe, wie nu allemaal sponsoring bezig, Alex? Nou ja. Het is ook wat sponsors, zeg nog. Ja, die boeren die sponsoren ja, niet. bedoel ik. Net. Nee. Ik wie uitvoeren. Ja. Ja. Wat merk je in van de oorlog in die tijd? Oktober 44. Ja. Toen ben ik onderzocht. Toen moest ik eerst naar Drenthe leeuw. Te graven en weet ik het. En, Smeelde. Ja, en de is vol zin om. Ja. En toen ben ik Maas dus gewoon, want ik zie de haren bij HBS, gewoon met Maas uitgekomen. En toen werd de hele ster weer dicht. In oktober. En, want er zien van die grote rollen in zijn, van die bunkers. En er zien van die grote betonnen rollen, die rollen dan elke dag. En dan weer zijn actie. En dan kon je dan eventueel, daar zien dan wel wachten bij. En dan kon je eventueel terug. Ja. En
toen mocht ik het terug, omdat ik ging mijn tas achterop. En ik moest naar squallen enzovoort. En toen mocht ik het terug. En toen ben ik naar Boeten omgegaan en ben toen naar een boer in Dwaim. En later ben ik naar de eerste reden gegaan. En ik ben op de HBS in Haas. En het was een poer met een tijd. Ik net bij gestudeerd. En nou ja, als ik zeg, dus heute wekenlang ziek, dat, ja, het roem net. Het was ik poer min. Ik was opvangen door kennis die voorhand. En het was net koud worden, want je hart is overleden. Nou, zo. En toen hebben we maar besloten, dus mem en mijn zuster en ik, dat ik moest van school. Ik moest kostwinner worden. En hoe oud? Dat was 15 jaar. Doe win jouw kostwinner. Ja, ik heb in de oorlog nooit onderdoek geweest, want ik kreeg een ausweis. Dat heb ik nog wel hier. Van de burgemeester van Ockenga. En van Amersmaat, wie toen bureauhouder. En dat ik heb altijd omfietst. Oké, zo'n meestal op kantoor en... Ja, en Apen, Bering, Jalt, Prins en ik, met z'n treien, wonnen wij de uitpuk dat we moesten naar Duitsland. Ja. En dan ging dat via het arbeidsbureau. Nou, en toen we van onderduiken we eigenlijk nog in sprake, dat we in 42, november 42. Nou, en toen ben wij naar Duitsland getransporteerd. Ja. En dan ben ik in Bremen te lang gekomen, bij de Weservloeg. Op het kantoor. Oh. Toen moesten we naar een Nieuwe Schans. Dan mochten wij, vanuit Bremen mochten we naar Nieuwe Schans. En mijn verloofde dan, Seike Saakstra, die mocht er komen. Maar ik mocht net in Nederland komen en zij mocht wel in Duitsland komen. Nou, en toen zeg ik er net al de best uit, want je ziet het in Salager, een Gelderlandse schule. Dus als je trouwde, dan kon je een adres krijgen, een kamertje, en dan kon je voor jezelf zorgen. Nou, toen hebben wij besloten dat zij mij naar Bremen gewonnen is. En toen ben we 30 jaar geweest. En toen kreeg ik die pleuris en toen moesten wij weer om. In de stad hier zeg ik dat het een luchtalarm hier. Hier zeg ik van die vetten. Maar sproeien ze erop en vernevelden ze die hele stad. Dat ze net het zicht kregen op die stad. En ik zei, wij wenden toen in Lilienthal. Dat we misschien een kilometer 8 van Bremen nog. Dat is die luchtafweer geschud. En dat er dan vliegtuigen ook kwamen, dan riep Warneke mij herwerk houden. En dan moesten we in het tuintje en dan weer de schijnwerpers probeerden ze die vliegtuigen in een kruis te krijgen. En dan begon dat afweergeschut die boven op de shit. Dat is weer een moeilijke tijd dan. Ik zei, je zit op het kantoor en dan jen je wel dat het stadsalarm weer. Maar dan weer er nog geen fabrieksalarm. Want dat moest zo lang mogelijk teruggewerkt worden. En dan opeens kreeg je fabrieksalarm. Nou, en dan moest je in een hoogbunker. Dan moest het hele zaakje in een bunker. Dan zie je dat te wachten. En dan wordt het bekendmaken een aanvlucht van zoveel vliegtuigen. En dan zijn ze nou, ze winnen voorbij, het weer geen gevaar meer. Dan krijg je entwarnung, nemen ze dat dan. En dan krijg je het zijn dat we naar het kantoor te gaan. Ik zit dik in de leeftijd. Op een bepaald moment dan krijg je een oproep van die Duitsers. Je moet komen op het arbeidsbureau, nou, dan weet je het wel. En ik ben ook op mijn arbeidsbureau geweest. En ik werd dan bevolkingsambtenaar. Toen ging ik nog een briefje mee. Dat ze me net missen. En toen op een bepaald moment, ja, toen dacht ik, er moet wat gebeuren. En toen hebben we uitgevoerd dat ik moest maar eens even naar dokter Gebrandi, dat weer een longspecialist in Leeuwarden. En daar ben ik heen gegaan en die zit ik in het verzet. En die zei van, nou ja, maar eventjes een beetje het bloodersonderzoekje. Maar ik kreeg van hem wel een verklaring dat ik weer zwier leidde aan TBC. Ik dacht, leer. En met die verklaring ben ik onderdoekt. Dus heb ik onderdoekt naar die boer. Want ik dacht, doe ik naar die boer gaan, maar zien wat ik mij krijgen. Dan heb ik plaketten meegenomen van Mond en Klaus in en varkenspest. Nou, dan kon ik op een squad aan naar die Duitsers dachten, er komt Mond en Klaus in. Daar vinden ze me oud voor. Het wie huid, het wie ik nog eens een keer. Je bent grutskoppen omdat hij goed keert koer, dat wie ik jouw passie. Want 30 oktober 1944 was de laatste razzia die Duitsers uitgevoerd hebben. En toen ben ze met z'n vijven uit de trein sprongen, achter Leeuwarden, en ze stuurden op transport naar Duitsland.
Toen ben je dus de trein sprongen met z'n vijven en toen, ze waren allemaal leeuwarders. Maar ze konden de grote weg niet langs. Hè. Ze moesten beslist langs sluipwegen en langs de weilanden moesten ze zien als ze weer terugkwamen. Alleen en dat ging ook wel, en zeker de zin binnen de deur, maar ze kwamen wel voor het Van Hariksma-kanaal te staan. En daar moesten ze overheen. En er waren 2 broers bij, van der Veen heten de jongens, allebei. Die woonden daar in de buurt, vlak bij de centrale. En die gingen regelmatig te stropen. En door een mijnenveld heen werd een padje erheen lei van beton. Die betonplaten aan elkaar. En dan gingen ze dan, liepen ze dan over. En mijn vader die vertelde dus later van ja, ik wil dat niet. Toen ben ze bij elkaar weg geweest. Mijn vader met nog 1. En die andere 3 die zijn dus ook bij me gebleven. Maar mijn vader zei, ik ga niet over het mijnenveld, ook niet. En, maar ja, toen troffen ze elkaar weer voor hetzelfde Van Hariksma-kanaal en moesten ze er beslist overheen. Toen leidde er een praam. En toen ben je met die praam ben je er overgestoken en toen ben je toch over het mijnenveld lopen. Op dat padje lang. Maar wat hadden die Duitsers gedaan? Die hadden van tevoren, voor die razzia, hadden die mijnen aansloten met draden over het wegje. En mijn vader die zei later dat hij vermoedelijk, dat hij struikeld was over een draad. Nou kan dat wel waar geweest hebben, het kan ook wel niet waar geweest hebben, want er natuurlijk een ontploffing heb ik jou daar. En mijn vader had dat vertellen kunnen, omdat hij nog 16 weken in het ziekenhuis lag had. En hij had een scherfje, had hij dus in de ruggengraat, de ruggenmerg wat krijg geraakt. Zodoende dat hij van onderen helemaal verlamd was. Dat had ook een vreselijk triest einde geweest voor de man. En zo zeg ik wat onderhand krap aan 15 jaar. En als ik de deur opende van die jakker, net zoals dan hoorde ik hem wel schreeuwen van de pine. En die dokter Brons, dat was geen dokter, die zei je moet je voorstellen dat die man een pine had overleggen als je voet met een smid in het vuur. Dat was ongelooflijk goed, dat was verschrikkelijk. En mijn grootvader dus, Heid van mij, die is door heel Friesland heen gereden. En vooral door de wouden, laten we zeggen, vanaf boven Dokkum tot aan de Lemmer toe. Dan ging je de wouden door en bij de apotheken die er dan waren, dan kon je nog eens wat morfine opschalen en dan had je weer een ampul. En dan bracht je dat in het ziekenhuis en dan kreeg je dus een spuitje. Dat was 2 uur weer de pine weg en dan begon dat weer het verschrikkelijk geweest. Vanmiddag zijn sterke afdelingen geallieerde luchtlandingstroepen van het eerste geallieerde luchtlandingsleger in Nederland neergelegd. Best 10 doen. Doet de Canadese binnenkant bij wie in jou doen. Toen woonde ik in de Rode Dorp. Bij mijn grootouders. Maar daar kwamen ze net binnen, neem ik aan. Nee, ze kwamen over die Berrybrug. En ze kwamen de Zuiderkade om naar voren te doen. En ben je er geen gang? Ja, zeker. Tuurlijk. Ja, ik was op een weg, hoor. En toen kreeg ze ook nog weer eens een keer een stukje wittebrod. En een sigaretje. En wat zit dan in de oorlog, toen begon je te roken. Omdat er was anders ook niks. Ik kon alles niks krijgen, helemaal niks. Alleen Belgische check. En toen kreeg je echt een sigaret, van die Virginia. Hè. In het kwartier van 4:15 tot 5 zal een mededeling van de geallieerde opperbevelhebber worden voorgelezen. Je kreeg een hele speciale prijs. Speciaal te maken. Ja. Maar de Wienprijs, de Wien niks te krijgen. Nee. Dat wie in Friendship, dat wie de bevrijdingspartij. Bevrijdingspartij, ja. Die hebben dan wonnen, hè? Ja, ik heb een medaille van hier. Ja, zeker, ja. Ik heb niks meer. Toen keerden wij als junioren per tour. Ja. Hier, Toen de beste, nou? Ja. Kees Langerak. Van Friendship en Omkriet. Dat weer een speciale partij. De bevrijdingspartij. Bevrijdingspartij weer dat. Ja. Die wonnen wij toen, ja. Dat ben je een goede keertje, nou? Ja. En die woont wel zijn nu skeert, die woont dus ook graag verslaan, hoor. Ja. Junioren bedoel. Ja. Het lukte net altijd. Nee. En weer een hele speciale sfeer, juist omdat het die bevrijding. Nou ja, de bevrijding. Weet ik eigenlijk niet zo goed meer, ja, je bevrijding hebben, dan kwamen we nooit op bed, nou.
Dat draaien we s'nachts bij het feestvieren. Dat weer bevrijding. Dus dat die partij wie ik echt in de bevrijdingssfeer. Ja. Maar het was ongelooflijk goed voor mij dat het er waren. Ze riepen het hokje hier om. Dan moest ik met het hokje kopen. Dan. Nou stuurde je over de post. Maar dat hokje riepen ondersteboven. En, ik denk dat er ook nog een hele hoop geweest zijn. Die hebben wel in het Suikeland geweest, maar die hebben nooit een kaartje gehad. Dat denk ik niet. Want ze zaten op een gegeven moment, ja, dat was wel uniek. Dus we zaten in die hoeken, laten we zeggen, hier met de residentie, stond aan de andere kant. Maar dan zaten ze, pakweg 2 meter zo van het berg af, zaten ze allemaal op de grond, nou. In het kaartterrein. Ja. Ja, dat was toen een hele happening natuurlijk en schitterend. Het was allemaal halleluja hè, met elkaar. Ik denk dat het een van de leukste PC's geweest is die er ooit speelt is. Wat is het? Nou ja, het is een granaat uit de oorlog. Hè? En er staat van kunstvoorwerpen aangeboden door de commissaris van de koningin. Ik weet niet meer hoe die man heette. En dit is kunstvoorwerp. Oorlogstuig. Op de PC? Op de PC. Van? 46. 46. Ja. Jo winnen die PC? Ja. En dit is de prijs? Dat is de prijs. Ja. Ja, en wat Rijksdaalders, maar verder niks. Nee. Nee. En waarom weer dat? Dat dit de prijs weer? Ja, dat weet ik niet. Ik denk dat ze net volle geld in en misschien met er wel mensen erop sneuvelen. Ja, dat is. Ja, dat mag ik absoluut niet op lezen, maar dat is ja, hier, maar ja. dat is dat weet ik niet. Nee. Hij is oorschatten in ieder geval. En net een kogeltje uit een revolver of iets te horen, nou. Nee. En dat ze hier in Friesland gingen. Ik heb best weer bij de Oosterdiek of zo gebeurd is. Ja. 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 Want daar is ik nogal wat vochten in het begin van de oorlog. Ja. Er zit van Johannes een sfeer en een smaak omheen die je net leuk vinden. Nee, dat weer net leuk. Nee. Dat weer zeker net leuk. Nee. En als de finale er weer, de lijn in het café, de lijn van die shirts, lijn kleer. En die shirts, die kon je dan uitzieken. En zo hebben wij de shirts in 46, doet wij het wonen. Toen winnen wij de eerste finalisten, had ze en hebben. En dus had ze metkom. Wat woeder, had ze die weer toe ik nog. Want de lijn shirts, want we moesten nog een prijs en premie Jan Rodenhuis. En hij wist dat Jan Rodenhuis die voor die shirts hebben. En dan hebben wij die shirts onlussen. In 46. En die lagen daar op een tafeltje in het café. En die man, die vond dat niks. Dat wij die shirts onlussen. Ja, dat had ze weer nog maar weer toe, jongen. Ja. En daarom zeg ik voor die shirt. Dit flikken ze mij geen tweede keer, het had ze. Ja. Voor de Franeker Courant schreun ik mijn eerste keersverslagen. En zo leerde ik Cornelis Roersma kennen. De man van het Franeker Nieuwsblad. Roersma wie een grut keersliefhebber. 4 jaar hierlien bleek dat Roersma in zijn leven een gruwelijk geheim uitdroegen had. En dat wou ik uitziekje. Iedere woensdagmiddag worden jongens vanaf 8 jaar er in de geheimen van de kaatsport ingewijd door een man die een groot deel van zijn leven aan het kaatsen heeft besteed. Cornelis Roersma. Als kaatsverslaggever is hij bij iedere wedstrijd van enig belang te vinden. Ik heb een ingeboren liefde voor de kaatsport en dat is van mijn vader gekomen. Mijn vader nam me mee naar de kaatwedstrijd, nog een jongetje van 19 jaar. Hè? Maar
waarom vindt u dat kaatsen zo mooi? Och, kijk, er zijn mensen die zeggen, het is lang zo mooi niet als vroeger. Maar dat komt, ze worden zelf ouder. En dan zakt bij hun de ambitie. Maar het zal altijd zo zijn. U ziet daar die Telegraaf. En wanneer in de Telegraaf de stand hangt, 45 gelijk en 6 gelijk met de kaats, dan zal het publiek om de touwen kringen. En dan zullen ze vragen wie krijgt die laatste slag. En die spanning blijft er altijd in. Expeditiebedrijven, dat is de Leeuwen Roesma. Van Langen en Hesselingen. Ja, dat bedrijf dat heb ik ook kennen. Kees Roesma, hij ook wel kennen. Johan, je hebt dat boek Bom op Zaakstraat Brein gelezen. Ja. Hij had derde keer lezen dat Roersma, Kees Roesma? ja, beroemde Roersma, dat die Joodse meesten van de inrichting hier naar Westerbork bracht heeft. Ik geloof wel dat erin voorkomt, ja. Voor het vervoer van jodenpatiënten uit het geneeskundige sticht de Franeker en de Borniekliniek te Leeuwen naar Westerbork, Drenthe, godverdorie. Nee, dit vind ik verschrikkelijk. Ja, maar Roersma, maar ik weet nog wel dat Roersma een vrachtvervoer hier. Ja. Daar brengt hij 98,50 voor je rekening bij de politie in Frencher en dubbeltje van de postzegel. Nou, net zo mooi. Dat heb ik nooit van Roersma weten, hè, dat soort dingen die. Ik ken hem alleen nog als keertsverslaghouder en Frencher de krant als schreeuwer in, dacht ik. Ja, daar weet ik niks van. Daar weet ik helemaal niks van. Nee. En als je dit zo voorleest, wat denk je dan? Ja, dat weet ik. Daar wil ik net een oordeel over. Dat weet ik niet. Emiel, jouw zoon, oude generatie, keersbloed, maar ik wil een man die het vierde shirt. En ik zit er zo tinks, dat is toch nooit denken best, Emiel? Nou, vooral dat de dragentie dat zo machine is van Roersma. Nou, ik heb Roersma ook nog wel kennen. En dat wie toch wel wat een man die ik op de voorgrond treed. Dan valt mij dat toch verschrikkelijk al dat er niet in heeft. Maar ik neem aan dat ze dus die patiënten die in het gesticht in Vlaanderen zaten, dat die dus wel met een sterke arm naar buiten bracht binnen en ook inladen naar binnen in die vrachtauto. Dat valt me aan. Het hiek net achter deze man tocht. Nee, ik schrik er een beetje van. Ja, het rekt hij. Ja. De meeste mensen zijn eerst wel een beetje Duits-gezind, ja. Want wij zijn hartstikke minder tijd. Je rappels waren prikt en vernietigen en al die dingen meer. En toen kwamen die Duitsers en toen waren het spul wat Joden. En daar hadden we helemaal geen les van Duitsers in het begin. Nee. Maar toen begon die Joden af te vallen. In 1943 en toen waren het dan overhaald. Alleen maar zeggen dat Roersma die krijgt die opdracht met het man. Doet dit net. Nou, dan is zijn leven ten einde, dan is het gebeurd hoor. Dan pakken ze hem en dan wordt hij fusieerd. Dus, Roersma heeft het onderdoek geweest. Het Roersma onderdoek geweest? Ja. Roersma heeft het onderdoek geweest. Wat had hij? Onderdoek geweest. Ja, ik geloof het ook dat Roersma nog. Ja. Nee, Roersma was eerder aan de goede kant en aan de verkeerde kant hoor. Ja. Zo kun je het wel zien. De 4 Joodse meisken die het Roersma naar Westerbork bracht, binnen 8 dagen later vergost. In Sobibor. De rekening bewijst, de opdracht kwam van politieman Koster. Een SS'er, een echten in Frencher. En oren ze een smeerlap en een sadist. Na de oorlog was hem wel ophengie. Maar in diezelfde tijd schreef Roersma nog op fysiek van de vrouw van Koster een volslijn positieve brief over de politieman. Ik voel hem bij de stikken van de rechtszitting zien Koster. Koster kreeg 18 jaar. Als de zuster van Roersma de rekening zocht, reageerde ze verbusteren. Ze werd veneerd. Ze wil net in beeld, maar ze schreeuwt. In 1944 is Kees door de Duitsers opgepakt en heeft hij in de gevangenis gezeten. Waarvoor en waarom, dat wisten we niet en ik weet ook niet meer hoe lang. In de herfst van 1944 ging bij ons de telefoon, de enigste in het dorp. Aan de lijn onze Kees. Kunnen we bij jullie komen, Jetske? Ja, natuurlijk was mijn antwoord. Ja, maar niet voor even, ik moet onderduiken. Diezelfde middag kwam
kwamen ze. Kees wilde niet meer voor de Duitsers rijden en voelde zich in Franeker niet meer veilig. Ik had toen een 125 cc motorje, een Sparta met een Sparta frame en een Sachs motorje, ja, zo was het. En die had in de oorlog dus van een wiekverpleegster geweest. En dan hadden nooit geen benzine, dan hadden we er toen niet meer bij, dat is eigenlijk nooit op rijden. En die heb ik dus later, vlak na de oorlog, heb ik die dus gekregen. En zo ging Corrie Hoekstra, dat is dus de achterste man met die beret op. Ja, ik heb ook trouwens ook een beret op. Maar Corrie had een dienst geweest en ik niet. En zo gingen wij dus vroeger naar het kaatsen toe. Corrie en ik. En ze kwamen ook weer om. Ze maken Jim Friesland onveilig. Ja, zo was het eigenlijk, ja. Want we moesten ook weer om. En dan waren we nooit niet zo haastig met het. Op Korte, toen menen ze nog in juni, menen ze het gas nog, die boeren. En er was een tribune. En ik sloeg al een stukje wat in de tribune. En Peer Fabkes uit Duinen, die zeiden, nou, als je over de tribune slaat, krijg je een kwartreep. Nou, ik zei, dat zou wel zijn. Nou, ik sloeg het zoveel over, dat ze kon het eigenlijk net betalen. Ja, maar Riemer, dat wie een kreeg, een leuke jongen, maar van dat blonde krul, stuur wat een slag in het hier. Hij was nogal groot. Maar die vrouw, die heeft maar Riemer zweven, no? Dat was een vrouw die hiet op alle jaar. Verschillende. Oh. Ja, en hij heeft er ook wel verstaan van. Dingen heeft ik wat minder daarin hier zo worden. Hè? Weet je wel, denk ik. Wij moesten jullie groeten van Leo Vogels. Hallo. Wie is dat van man? Nou, dat ik hem. Dus ja. Een echte klas keizer. Echte keizer. Net een Vlaanderen, maar een keizer. Ik ben niet alleen maar de burgerkeizer, maar ik ben nog alle. We hebben een groep jongens en famkes, we waren met ons fjouwer, daar waren Appie niet net bij, hè? Dat waren mijn vriendinnen, die waren met zijn vrienden op stap. En als Tjalling de s'nachts de derde prijs won hier, dan kreeg hij maar 1 tuit van mij. Maar hier die de prijs won, dan houden we nooit weer op. Dan krijg je weer. Zo komt het. En dan gingen we dat waar op, daar staan nou al je huizen. Daar weer al je volkstunties en daar staat een oud, een soort huisje net, of weet ik, of een hokje. Nou, dat weer een plakje. En als hij de derde prijs won, hier kreeg hij maar 1. En oors dan nooit weer op. Ik had dus 1 keer met Schelling heb ik de prijs gewonnen van Jan Bokstra. Dat waren mijn zoontjes van Leiden. En ik heb verschillende keren met Schelling kaart op een bond, Pinkstermaandag. Sint Siberen was er natuurlijk ook, nou, die was een aantal jaren ouder. Dat is nou 90, denk ik, zo'n beetje. En die heb ik eigenlijk zelf nooit kaarten gezien eigenlijk. Ja, ik kan me er wel iets van herinneren, maar niet zo nauwgezet. Ja, en... Maar ze hebben allebei heel weinig gegeven, dus kaas. En ik denk dat dat ook een beetje met kwam door de huiselijke omstandigheden. Dat pa zich nogal wat bemoeide met het kaatsen. En eigenlijk, die jongens konden het eigenlijk nooit goed doen, heb ik begrepen. En dat dat ook niet de animo verhoogde. En dat ze dus redelijk vlug aangehaakt zijn. Ben je door die keertserij Freun volk over? Ja, dat is wel. Dat kan je wel zeggen. Dat kan je wel zeggen, ja. Ja. Dat is toch keertje bij een vriend. En op squallen. Ja, en op squallen, ja. Vroeger voetballen op het schild. Ja. En zo, als band. Ja. Eigenlijk zijn hele leven lang Freun, Bleur. Wat ben je nog steeds nou? Ja, ik vind het zo mooi hoe mooi in België zitten nou. Ja, nou. Ja, dat ontroert me, zo mooi. Ja.